Ik sprak iemand die zei mij niet te mogen. Niet zozeer als mens, meer als verschijnsel. Maar verschijnen is zo moeilijk af te leren. Camoufleren kan natuurlijk wel. Soms lukt het mij om weg te vallen tegen de bekleding van een volle stadsbus of op te lossen in de veelkleurige draak van een zaterdagse winkelstraat. Ook bij fotoreportages slaag ik er steeds vaker in om buiten beeld te staan. Of zover achteraan dat ik evengoed iemand anders had kunnen zijn. Het blijft vechten met mijn schaduw, want die trekt zich nergens iets van aan. Hij moet nog veel doorzichtiger, zegt hij. Willen wij werkelijk verdwijnen? Alles in de wereld ligt in een enorm warm bad van niets. Meestal denk ik dat het roze is, wat onzin is, want niets is niets. Tussen wat tot bloedens toe bestaat, brommers, bussen, de buren, etc., ben je afwezig zonder weerga. Als enige nog niet, laat staan niet meer. Wij kijken of je verstoppertje speelt in de ogen van de ander, roepen je naam als we in elkaar vergaan. Je geeft niet thuis en kijkt niet toe hoe wij vergrijzen, stram aan kuilen staan. Jij bent ons voor en na. Jij zult ons baren. Nou, fijne vakantie. Ja, hoor. Ja, jongen, we gaan.